Voor het laatste en grootste deltawerk, de afsluiting van de Oosterschelde, is in de mond van deze zeearm een aantal werkeilanden opgespoten. Aan het grootste, met de naam Neeltje Jans, is een bouwput aangelegd bestaande uit 4 compartimenten. Amerikaanse journalisten die ons land bezochten aan de vooravond van de 200ste verjaardag van de relaties tussen Nederland en de Verenigde Staten, bezichtigden deze dagen het indrukwekkende complex, waarin de pijlers worden gebouwd voor de stormvloedkering in de Oosterschelde. Reusachtige hoeveelheden beton worden verwerkt in de pijlers, waarvan de grootste een gewicht krijgen van 18.000 ton. Als er beton gestort wordt, dan gaat dit meestal aan 1 stuk door, waardoor er dan ook 's nachts gewerkt wordt. In bouwput 2, de grootste, naderen 27 pijlers hun voltooiing. Iemand die de werkzaamheden hier aanschouwde sprak lyrisch over een symfonie in gewapend beton. De omvang van de bijna 40 meter hoge pijlers kan misschien het best worden afgemeten aan de minuscuul lijkende auto's in de put. In compartiment 3 zijn 20 pijlers in aanbouw. Sommige zijn nog niet verder dan de grondplaat, maar andere zijn al bijna op hoogte. Zij het dat men nog bezig is met de bewapening. In totaal werken zo'n 12 à 1300 man aan het gigantische project, waarvan de realisering nog zeker 5 jaar zal vergen. De 19 pijlers in bouwdok 1 tenslotte zijn al klaar en wachten hier op transport naar hun bestemming. Een paar weken geleden werd begonnen met de inundatie van deze put. Het zou bijna een maand duren voordat de waterstand in het compartiment precies zo hoog was als daarbuiten. Zoals bekend is er definitief gekozen voor een doorlaatbare waterkering, waardoor het getij in de Oosterschelde gehandhaafd blijft, wat onder andere van belang is voor de oesterteelt. Tot de voorbereidende werkzaamheden behoort onder andere de verdichting van de zandgrond op de plaats waar de pijlers zullen worden neergezet. Daarvoor is een speciaal ponton ontworpen. De bodemverdichting gebeurt door middel van grote trilnaalden die door een vibrator worden aangedreven. De trillingen brengen de grond in beweging, waardoor de bodemmassa tot grotere dichtheid wordt gebracht. Deze verdichting gebeurt tot op een diepte van maximaal 15 meter. Op de verdichte bodem zullen vervolgens funderingsmatten worden gelegd die bestaan uit 1 laag grof zand en 2 lagen grind. En dan kunnen hierop tenslotte de pijlers worden neergelaten. Binnenkort zal de dijk van bouwput 1 aan 1 zijde worden doorgegraven, waardoor er toegang komt tot de Oosterschelde. Voor het plaatsen van de pijlers is een speciaal hefschip in aanbouw dat de gevaarten in de bouwput opheft, ermee naar de plaats van bestemming vaart en ze daar neerlaat. Als alles goed gaat, wordt met dit werk in de tweede helft van het komende jaar begonnen. En dan kan de doorlaatdam, die bij storm met schuiven wordt afgesloten, in 1986 gereed zijn. Een waterstaatkundig werk zonder weerga.